is het? Alleen als je in zo'n ding durft te gaan liggen. Je durft niet, hè? Ben je bang? Nee. Als je het doet, mag je ook nog ergens anders aan zitten. Doe je het of niet? Oké, maar dan niet langer dan 10 tellen. Oké, ik help je wel. Pas als de deur dicht is, mag je beginnen met tellen, oké? We gaan allereerst de rat verdoven met 40 milligram Nimbutal. Wat erg belangrijk is, dat we... Eva Lennarts, de lessen beginnen hier om 9 uur en niet om 9:15. Sorry. Wat dus belangrijk is, dat we de rat in de ruggengraat injecteren. Hier dus. Ga je gang. Niet in de ruggenwervel, meneer Peters, maar onder. Je moet hem omdraaien. En als ze slapen, maak een kleine incisie in de buikholte. Zo. Eva. Zou je deze terug in het magazijn willen zetten? Het is jouw rat. De enige die het practicum overleefd heeft. Sorry. Ik vind het gewoon nog moeilijk. Als dierenarts zul je het toch een keer moeten doen. Hoe graag wil je dit eigenlijk? Dat weet ik nog niet. Daar zou ik er maar eens goed over nadenken. Ik moet je helaas weer een onvoldoende geven. Dank u wel.
Hallo? Kan ik je helpen? Ja, ik moet deze terugbrengen van dokter Mentink. Is hij gebruikt? Nee, alleen verdoofd. Dan kan hij meteen naar de gaskamer. Sorry? Ja, dat zijn de regels hier, lieverd. Wat gebruikt is, dat moet gelijk worden opgeruimd. Ja, we zullen hem niet missen. Nou, ze hebben geen knakborsten meer. Ben je het lezen? Script. Ik heb morgen een auditie. Alweer? Eef, we hebben morgen tentamen, weet je nog? Ja, ik vind dit belangrijker dan de anatomie van een kat. God, gaan we weer. Ik wil het echt wel, maar ik kan gewoon niet in zo'n zielig wezen gaan zitten snijden. Dat lukt me gewoon niet. Nou, weet je, anders stop je gewoon weer met je studie. Voor de derde keer. Normaal, doe weg. Gered uit de gaskamer. Niet. Hey, Dino. Dino? Als in je ex, Dino? Toepasselijk. Ook zo'n rat. Fuck. Kan je alsjeblieft heel even op hem letten? Nee. Nou, ik heb de bezichtiging om 2 uur, weet je nog? Ja, ik ga hem niet voeren of zo, hoor. Het is voor mij een uur. Mwah. Dank je. Goedemiddag. Ja? Ik kom voor de bezichtiging. Eva. Eva Lennarts. Oh ja. Momentje. Nou, dit is hem dan. Staat een tijdje leeg. Ik heb nog geen tijd gehad om schoon te maken, maar... als u hem neemt, zal ik zorgen dat hij schoon is. Alle ramen zijn geïsoleerd. Dus je hebt weinig stookkosten. Het is lekker ruim. Zijn dit uw boeken? Ja, het is van de vorige bewoonster. Van mij hebben Flikkie die rotse weg. En waarom heeft ze die achtergelaten? Nou, die is zonder wat te zeggen vertrokken. Nooit meer van gehoord of gezien. Helemaal 3 maanden huur voor het wijf. En hoeveel was de huur? 600 per maand, inclusief. Wanneer kan ik erin? Voor mij per dit weekend. Wat is dit? Red de dieren. Oké. Lukt het? Kom je hier wonen? Ja, nummer 24. Dan zijn we buren. Ik woon daar. Alex. Eva. Heb je hulp nodig? Nee hoor, het lukt wel. Succes. Zo. Lekker ding. Dat is mijn onderbuurman. En dan weet je wel bij wie je suiker moet lenen. Anders doe ik het wel. Heb je een beetje goed voor mijn ex gezorgd? Ja, natuurlijk. Waarom nou al je exen goed, toch? Ach, ik heb dorst. Je hoort drinken. Ja. Nou, kom maar, Dina.
Ja, hier. Groot, man. Ja, ik kan er wel bij komen wonen. Zie ik iets kijken, joh? Kan je het zien, viespeuk? Kijk eens de andere kant op! Zin, doe normaal! Ja, dat vind je wel lekker, hè? Kom, we gaan uitpakken. Oké, Eva, welkom. Hi. Hi. We gaan eerst even één versie doen, zoals jij hem thuis bedacht hebt. Ja. En dan gaan we even verder kijken. Ja? Ja. Als jij klaar bent, ga je gang. Je hebt mij bedrogen, klootzak. Je bedriegt me al sinds dat feest met die bitch. En jij was verdomme mijn beste vriendin? Hoe lang kennen we elkaar nou al? En wat flik je nu? Hartstikke goed. Heel goed, dankjewel. Wil ik ook nog eventjes scène 153 doen. Waarin je het lijk vindt van je vriendin. En dan hebben we uiteraard die gil erachteraan. Ja. Ja? Ben je klaar voor? Oké, camera. Ligt het lijk hier? Ja, dat mag gewoon daar liggen. Prima. Ja? Gaan we. Hartstikke goed. Dankjewel. Dat was hem alweer. Mag ik dat misschien nog een keertje doen? Nee, hij was heel tof. Maak je geen zorgen. Dit was gewoon hartstikke goed. Gewoon een eerste ronde. Dan gaan we verder kijken, dus maak je geen zorgen. Oké? Okay? Hey, dankjewel, hè. Ja. Oké. Okay. Dag. Geen vriendin. Nee. Ben je chirurg of zo? Bijna. Ik ben co-chirurg. Gespecialiseerd in maag, darm en leverchirurgie. Ah, dankjewel. Alsjeblieft. Alsjeblieft. En jullie?
Nou, wij zijn eerstejaars dierengeneeskunde. Alleen zij wilde mee stoppen. Echt waar? Ja. Mevrouw Red de Dieren wilde mee stoppen. Waarom? Ja, ik... Proost. Proost op jou, omdat je zo'n goede buurman bent. Proost. Ja, proost. Ik wil nog wel een beetje Cabernet Sauvignon. Cabernet Sauvignon. Ik ga naar huis. Oh. Oké. Nee, blijf zitten. Kom maar wel uit. Bedankt voor de wijn. Graag gedaan. Doei. Maak je het niet te laat? Nee, tot morgen. Thank you.
Wie ben jij? Is dit een grap? Laat me maar weer gaan, oké? Hé, hey, wacht. Wacht niet weggaan, alsjeblieft. Hé. Hey. Hé. Hey. Hé! Hey! De huur van deze maand. Dankjewel. Ja. Dat is mijn vriendin. Voelt zich niet zo lekker. Ik ben een arts. Als u wil, kan ik even naar haar kijken. Ik denk niet dat het nodig is. Weet u het zeker? Het is voor mij een kleine moeite. Als ik een arts nodig heb, roep ik je wel, oké? Ja. Ik moet naar de wc. Hey, ik moet naar de wc.
Kun je me alsjeblieft uitleggen waarom ik hier zit? Nee, ik moet echt naar de wc. Zit. Wat ga je doen? Wie is Lisa? De naam staat in het bed gekrast. Heeft zij hier ook gezeten? Stilzitten. Doe je dit vaker? Meisjes ontvoeren en ze vasthouden in je kelder. Gaat het nou echt om? Gaat het om de seks? Kijk je erop. Vrouwen tegen hun wil vasthouden, geef je dat een fijn gevoel. Trek je af achter die camera. Ben je er zo in? Van wie is dit?
on. Die buis aan het tikken? Het getik op die buis, dan kom ik jouw woning. Oh ja, ja, ik ben bezig met de leidingen. Doe je mee nu 's nachts? Ja, ja, stomme tijd. Nou, het begon te stinken, ik kon niet anders. Kom maar nog even langs. Hoeft niet, ik los het helemaal zelf op. De volgende keer als wat met die leiding is, roep je mij gewoon, begrepen? Fijne avond. Let's make an hour of it, okay? Okay. That's it. Ontzettend stoms gedaan. Wat helemaal niet nodig was. Oh, ik heb iets stoms gedaan? Je laat me geen keus. Val dood! Thank you.
ontbijt. Binnenkort zullen ze me gaan zoeken. Ongetwijfeld. Had je die avond wat in mijn wijn gedaan? Een slaapmiddel. En met Cynthia? Nee. Ik kan niet tegen benauwde ruimtes vandaar. Wat hebben ze toch allemaal met jou gedaan? Je kan altijd terug. Ik kan je daarbij helpen. En we doen gewoon alsof er helemaal niks gebeurd is. Je moet niet liegen tegen mij, hè? Je moet niet liegen tegen mij! Eet wat! Mom! Ik heb mijn medicijnen nodig. Trek je broek uit. Hier. Heb je wat gezelschap? Ja, toch even naar je leidingen kijken. Nee, dat hoeft niet. Het is helemaal opgelost. Nou, als je het niet erg vindt, toch even kijken. Welke leidingen zijn het? In het toilet. Zwart met suiker graag. Twee klontjes, meer dan genoeg. Koffie. Ja, zet me even op de grond. Het lijkt alsof het er toch nog ergens een verstomming zit. Hoor je dat? Ik moet hem even doorspoelen. Dus heb je het thuis lang? Waarom? Ja, om door het gat te duwen, dat ik het even weg kan spoelen. Dus. Ik ga even kijken. Ja.
deze lang genoeg. Waar is de deur in de kelder? Ja, ik gebruikte hem niet. Dus ik heb hem dichtgemetseld, zoals je ziet. Dichtgemetseld? Help! Ja. Dat is tegen de regels. Dat je met mij moet overleggen. Sorry. Hoor je dat? Wat? Wat getik, je bent niet doof. Oh ja. Ja. Ja, dat kan echt van alles zijn. Komt uit de kelder. Wat is er in de kelder? Slim, hè? Ja. Je voorlopig even geen zorgen te maken. Ik zit vast in een kelder. Ik ben niet. Spaghetti bolognese. Mijn specialiteit. Ik ben benieuwd wat je ervan vindt. Hey Roos, met Danny. Hey. Hoi. Heb jij, weet jij het nummer van de loper van Dom? 124. Oké. Okay. Nee hoor, dat is hem. Dankjewel. Hallo?
Spijt me van je rat. Dat had ik niet moeten doen. Smaakt het? Mooi. Dan laat ik je weer alleen. Nee, dat is een vergissing. Dus mijn vriendin die maakt er weer een grap. Ja, het zal niet meer goed. Spijt me. Dag. Meneer de Koning, Serge, goedemiddag. Ik heb een vraagje. Ik ben op zoek naar de huisbaas. Jaap. Jaap? Ja. Ja, die is er bijna nooit. Heb je hem geprobeerd te bellen? Ja, ja. Ik maak even een rondje. We zijn bezig namelijk met de vermissing van een meisje hierboven op nummer 24. Eva. Eva, ja. Lennarts. Kent haar? Ja, ik heb haar wel eens ontmoet. En wanneer was de laatste keer dat je haar hebt gezien? Weekje geleden, denk ik. Is er iets ergs gebeurd? Zal ik even binnenkomen, anders praat ook makkelijker. Mag ik? Sorry? Mag ik? Ga zitten. Ja? Ja. U zag haar een week geleden? Alex Purvis, P-U-R-V-I-S. En hoe lang woont hij hier, als ik vraag mag? 5 jaar. Kan ik u wat te drinken aanbieden? Ja, lekker. Doe maar een glaasje water. Hoe was ze? Pardon? Eva, toen je haar zag, had u het gevoel dat ze gespannen was? Gestrest? Gestrest? Nee, helemaal niet. Ze leek me heel erg relaxed. Oké. Hoe ver zijn jullie in het onderzoek?
kan ik nog weinig over zeggen. Dat was hem alweer hoor. Ik weet genoeg. Hier heeft u een kaartje. Mocht u iets te binnen schieten, dan... dank u wel. Kunt u even bellen. Ja. Dank u wel. Bedankt voor de medewerking. Succes. Ja, u ook. Zit ze in een rolstoel? Omdat ze een auto-ongeluk heeft gehad. En daardoor verlamd is geraakt. Ik reed. Maar ik zal haar altijd heel goed verzorgen. Tot de dood jullie scheidt. Ja. Weet ze dat ik hier zit? Weet ze wie ik ben? Is ze niet jaloers? En dat ik nu al je aandacht opeis? Mijn vriendin stelt gelukkig geen vragen meer. Als jij meewerkt, dan laat ik je over een paar dagen vrij. Strek je arm. Auw! Ik ga het even prikken. Is dit? Ga maar slapen. Goed met jou. Dat is fijn. Dat is fijn. Zo. Grote dag. Het is een grote dag voor ons. Je mag hem meenemen. Ja. Hey, ik ben Danny. Hi. Heb jij het nummer van mij van psychiatrische kliniek Westvoorde?
pace non è, veder quanto bella il cielo la fe, veder quanto bella il cielo la fe. Ik vind het niet kwalijk dat ik u even liet wachten. Ik word opgehouden. Geen probleem. Ben met de koning, recherche. Menno Willems, gaat u zitten. Dank u wel. En wat kan ik voor u doen? Ik heb een paar vragen over Alex Purvis. Alex? Ja. Dat is een patiënt van u, toch? Ja, ja, heeft hij ongeveer een jaar gezeten. Ja. Waarvoor? Meneer de koning... U weet even goed als ik dat ik u dat niet mag vertellen. Alex leed aan een ernstige vorm van schizofrenie. Zo ernstig dat hij niet meer normaal kon functioneren. Hij heeft zelfs een paar zelfmoordpogingen ondernomen. En waardoor kwam dat? Trauma uit zijn jeugd. Alex heeft 3 dagen vastgezeten in de koelsluis van een mortuarium. Van een verlaten ziekenhuis, zonder eten en zonder drinken. En toen heeft hij maanden niet meer gesproken. In shock. Claustrofobische angst heet dat. En wie heeft dat gedaan? Is dat bekend? Een meisje. Voor de grap. Een meisje? Ja. Maar meer kan ik echt niet voor u doen, het spijt. Dank u wel. Tot ziens. Heb je pijn? Heb je last als je hier van medicijnen? Ik zal zeggen wat ik gedaan heb. Ik heb een nier bij je weggehaald. Mevrouw, en wat ga je nu met mij doen? Helemaal niks. Ik laat je uitrusten. En over een paar dagen leg ik je vrij. Wanneer? Over exact 4 dagen. En waarom exact 4 dagen?
Dokter Willems? Ja, goeiedag, gesprek met Danny de Koning. We hebben elkaar over Alex Purvis, ja, precies. Ja, ik had nog een vraag. Heeft Alex ooit de naam genoemd van het meisje dat hem heeft opgesloten? Ja, natuurlijk. Dus, en haar achternaam? Niet, oké. Oké, nee, dan weet ik genoeg. Dag. Alex? Ja, goedenavond, meneer Purvis. Danny de Koning, recherche. Zou u misschien over een uurtje op het bureau kunnen zijn? Dan kan ik u iets voorleggen. Nee, ik heb het echt veel te druk nu. Dat kan echt niet. Ja, dat is heel vervelend. Dat snap ik, maar het is even heel belangrijk. Mag ik even vragen waar het over gaat? Als u naar het bureau komt, dan leg ik het allemaal uit, oké? Ja, dan kan het niet anders. Nee hoor, dan kom ik naar jou toe. Ik ben er over een half uur. Heel vriendelijk van u, dank u wel. Dag. Afspraak met meneer de Koning, Danny. Danny de Koning? Nee, die is er niet. Hij zou me hier ontmoeten. Ja, begrijp ik, maar hij is niet in het gebouw. Sorry. Meneer de Koning? Danny, met mij. Ik ben er. Ik ben over een kwartier op het bureau, is dat goed? Ja, je collega. Ja. Thank you.
Hoor je me? Hallo, wie is daar? Eva! Eva Lennart! Jullie de koning recherche. Eva, luister naar me. Ben je alleen? Ja! Ben je gewond? Ja! Kennen jullie elkaar?
Dag, lieverd. Laat mij eens even naar je mond kijken. Goed. Lisa. Het komt allemaal goed, lieverd. Alles komt goed. Echt waar, alles komt goed. Eva, wakker worden. Word wakker. Godverdomme. Speelkwartier is over. Eva. Knipperen. Je kon ook deze gebruiken. Die opent alle sloten van het huis. Jongen, ben je nieuwsgierig zeg. Doxacurium is een zeer effectieve neurotoxine dat verlamt 90% van de spieren in het lichaam. Het enige wat je nog kan doen is knipperen met je ogen, zoals Lisa. Je bent ziek. Je bent godverdomme ziek! Hou je arrogante kop dicht! Lisa heeft mij, toen mijn kinderen waren, in een koelcel gestopt. Waar ze lijken conserveren voor 3 dagen lang. Kun je je dat voorstellen?
Die hebben besloten terug te pakken. Nu spuit ik er elke dag vol met het spul. En het kutspul, dat tast aan mieren aan, daarom had ik jou nodig. Bedankt. Ontzettend bedankt. Wat ga je naar hem toe? Ga je zitten wachten totdat die andere nier het opgeeft? En mijn andere nier eruit halen? Ik ga je opmaken. Alles wat bruikbaar is, ga ik gebruiken voor Lisa. Is over. Thank you.
heel goed, dankjewel. Ja. Wil ik nu graag de scène doen waar de moordenaar binnenkomt, de deur gaat open en dan zie je hem. Ja, camera. Goed, de deur gaat open.